ook nemen. Samen met de Sjak. Dubbel, oh, oh, check eens hoe het flow, oh, dames zeggen hey. Ah jongens, it's your boy with the shakes hier al up in the east side, La Junta Tres Puntos. En ik ga jullie rondleiden door de buurt. Bam, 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 bam. Check eens hoe ik flauw, ow. Dames zeggen hey, hey, mokkelen zeggen hey. Ik neem je mee naar mijn buurt en dat is Amsterdam, oh-oh. Ik voel mijn glas, ik voel mijn la, mijn mokkels. En verdoen het. Ja jongens, welkom bij de Tilje Arnestraat. Ik kom hier vandaan jongens. Hey, ik zit nu te kijken, die balkonnetjes waren wel echt klein. Als je jong bent, denk je van, hey, gewoon grote balkon, dat is gewoon klein. Kijk, dan nummer 51, 51, 3 hoog. Dat was de shit, man. Ja, nee, dus ja, die eigenaar van het pand zat hier, op Bredehuis en op 1 hoog. En op 3 hoog zat hij wel. Er zijn veel mooie herinneringen, man. Ja, er zijn echt veel mooie herinneringen. Ik bedoel, de liefde met die jongens, hangen, lachen, tot diep in de nacht, weet je, chillen. En de volgende dag word je wakker en dan kom je weer terug. En soms was het ook dat je volgende dag wakker werd en dan was er één jong niet meer. Weet je, was er eentje dood of iets of pa, weet je, dat ook. En dan steun je ook elkaar. Ja, dat soort dingen gewoon allemaal, man. Nou jongens, welkom op het Boerenhaafplein. Of we hingen hier met de groep. En je hebt daar een portiekje daar, nummer 2, wat je daar ziet. Je zit daar met de groepie, altijd natuurlijk. Het was meer van de oudere gasten hangen daar. En daar, die jonge gasten die waren hier, zeg maar. Maar het is allemaal veranderd, jongens. Kijk, dit, hier al. Wat moet ik nou hiermee, met zo'n plantenbak? Maar meestal was het gewoon echt lekker hangen, je weet, jointjes roken of... Dit was wel het hangplekje. En vanaf hier al werden er plannen gemaakt. Gaan we naar het centrum? Wat gaan we doen? Gaan we hangen in het centrum? Shop af? Gaan we deze? Wat gaan we doen? Glas in voor mijn la, mijn mokros. En we doen het. Gewoon mijn glas vullen en niet te vellen. Je wordt gesmekt in this motherfucker. Niks van de fuck. Gek door die motherfucker. Nee, ik ben een broodje lams, man. We waren in de bakje van die amigo. We zijn er toch, gap. Gek als status, broer. Ja, ja man, moet wel. Je hebt wel altijd gewoon Shaq albums of mixtapes, lijpen, hef. En wij zagen dat gewoon van, hé, als het zo'n lijpe gast van de buurt kan gebeuren, dan moet het ook met ons kunnen gebeuren. En die hoop gaf hij aan al die jongeren. Ja, toch? En ik keek gewoon altijd op naar deze dagen. Ja, ik ga je precies vertellen. Ja, Appa kwam in de studio. Hij nam daar op. En ik was daar een keertje. Ik was toevallig ook daar, maar ik was in een andere ruimte. En toen vroeg hij van, hey, ik heb deze nummer, wil je het een tekst erop schrijven? Ik zeg, is goed. Ja, als je ik heb schijt hoor, dan hoor je echt Appa over politiek praten en hoor je meer mij over de straat dingen praten, weet je. Het moment dat ik zorg ging, was echt, nou, ik heb schijt. En toen zagen die jongens van, voor hem gaat het nu echt serieus, dat je optreden en alles. En we gaan nu naar het buurthuis, Jaco. Waar natuurlijk sowieso voor mij dat de muziek allemaal is begonnen. Top. Oh, tja, hoppa. Ik ben een brada gitaarspeler, hè. Lekker hoor, gaaf. Hallo, er is Maarten. Hij ging dan ons leren draaien. Ik kon het helemaal niet gaan. Ook ja, het buurthuis hield mensen van straat natuurlijk. Want je kan van 12 tot met 6. Kun je lekker chillen daar. Hey, yo, broski. Dat is goed, jongen. Dat is lekker. Ben je lekker beat aan het tikken, gap? Laat ze even horen wat je hebt getikt, dan, gap. Ja, ik weet niet of het zou lukken dan. Of tenminste, als de buurthuis er niet was. Ja, want daar is het toch allemaal begonnen. Ja, ik bedoel, wat de fuck ga je opnemen, weet je? Als je iets wil, ja, maar sowieso gaat het altijd lukken als je je best ervoor doet. Dus nooit de hoop opgeven, man. Ja, maar dan moet je, maar het belangrijkste is, je moet het wel echt willen. Gaan. Ja, je moet het gewoon echt willen. Je moet het echt willen. Anders loop je gewoon half werk te doen. Of het moet gewoon je hobby blijven. Blijken maar, hell no. Geen tijd voor die onzin, bitch. Domme wakker is 2-6. Mag zitten aan ass en tits. Zwaar zand, nuf en een geile fresh kiss. Alles gaat lekker gaan, alles is fris. Hebben geen vroeger maakte je natuurlijk van alles mee, want je bent natuurlijk in het centrum, dus je weet toch, je kan zo in een gevecht raken, je maakt constant dingen mee, je weet toch, dat was ook altijd in de raps te horen. En dat is een ding waar ik ook mee strokkelde van, what the fuck ga ik nu zeggen in mijn fucking, weet je, over wat ga je praten, gap?
je wordt een beetje ouder, je leeft geen andere, je weet toch, leven de straat, leven, zo leef je niet meer. Ik bedoel, als ik nu op mijn leeftijd en ik hoor ze nog steeds op de nieuwe markt, ja, dan is er iets ergens fout gegaan. Dan weet je, dan, ja, voor mij blijft altijd Oost van mijn tijd. En dat is alleen maar lof, man. Alleen maar lof. Ja, ik ben ook goed terechtgekomen, gelukkig. Dus, Bitch, ik ben een boss like that. Bitch, ik ben een boss like that. Denk je dat ik wacht op wat doe mannen? Pak iemands de bag. Bitch, ik pak iemands de bag. Hey, oké, love you, boy, Mr. Shakes. Amsterdam Oost voor live natuurlijk. I love you. Bitch, ik pak iemands de bag.